Beste kijkers, het is weer zoiets. Koken met Ton Toes. We zijn heel even de grens overgedoken. Daar is een vriendengroep. En daar gaan we vanavond koken. En dat gaat een beetje met een Oostenrijks tintje weer. Ze gaan één gerecht maken wat dus ooit mislukt is. En dat was weer gemaakt voor een keizer, zoals je zich weet. En iedereen eet dat nu eigenlijk als toetje. Goedenavond. Goed lachen. Kom binnen, Tom. Goedenavond. Ik merk het wel. Goedenavond. Dag jong. Ik heb ze koken. Van kom maar koken. De mensen. Dat is gaat van Joost. Nou, Olaf. Dus je wist het niet? Ik stond met de mond vol tijn. Ik wist helemaal niks. Tenminste, 10 minuten geleden nog niet. Nu begint van alles in te dalen, ja. Ja? Ja. Wie hebben ze nog voor staan? Gewoon dooraan te bellen. En ik moest me geen eens aandoen van mijn vrouw. En ik moest een blouse aan, want we moesten weg. En ik stinkt rustig aan. En in één keer gaat de bel. Wij hebben ze allemaal hier? Wij hebben ze allemaal hier. Ja, dat zijn mijn vrienden uit Zwalmen. Waar we vanavond komen. Dus ja. Die hebben die verraste mensen nog kwamen? Volop met vol tassen en beer. Dus verkennen voor goed. En weet je wat het voor een programma is? Het programma weet ik nog niet, maar koken met Ton, dat is ja, wel bekend, ja. Dat was even voor je. Nou, fijn. Ik zou zeggen... Wat gaan we maken? Ja, dat laat ik een ding over. Doe eens de kok. Ik heb geen verstand van koken. Dan kennen we het best en even niet naar de frietkom gaan. Dat doen we. Zo, door dicht ben ik hier terechtgekomen. Wat gaan we eigenlijk doen precies? Nou, ik ga koken met Ton en deze keer is Robert aan de beurt. Hij wordt binnenkort 50 en die heeft het altijd op een wintersport als we gaan aan het eten zijn of gaan aan het drinken zijn. Maar Bartje, kijk eens hier wie dat schoon op dat bordje hier ligt. En hij gaat maken een echt Oostenrijks gerecht, een Tiroler Grüssel. En voor de mensen die het niet weten, die nog nooit in Oostenrijk zijn geweest, dat is een aardappelgerecht. Met spek en vlees, ooien en wat nog meer. Maar het is een hele klus om dat klaar te maken, Robert. Ik zal me verrassen. We zullen hem eens eerst even de scholle kunnen omdoen en dan begint we eraan te winnen. Dan. Ja, dat sowieso. Dat er niet de blues onderklekkert. Ja. Wat voor groep is het eigenlijk? Ja, als Olaf naar rechts rijdt, dan kan ze zien wat hij zo ongeveer staat. Ja, dat is een vriendengroep die al jaren bijeen is. Vroeger ook met aan de carnavalsoptochten, die voorzitters van carnavalsverenigingen en wagenbouwers en van alles en nog gaat. En nu gaat het blijft hij komen, hè? Zo richting die 50 en over de 50 al zelfs mensen. Tweede jeugd. Zijn we aan de tweede jeugd begonnen en Christen dit soort tafereelen, hè? Steed nog een keer Ton Balendong aan de deur en dan moest ze gewoon koken. Wie, dan moest ze dat dus normaal toch ook even doen in de club of niet? Ja, als ik kook dan krijg je het bekende recept wat heel veel mannen hebben. Dat is of Chinees of frieten. Dus, nee, ik heb een vrouw die kookt meestal, dus nee, ik sta niet heel duidelijk achter het fornuis. Dus ik moet eens even kijken hoe dat allemaal werkt dan. Verlaat ons verrassen, we gaan nu kijken en we gaan eens kijken wat we gaan maken. Ja, wel kijken, niet lachen, hè. Rollen dan assistent bij en natuurlijk de man die ze hier het uitgenodigd. Hij begint de zagen lopen te snieën, dus hij weet ook precies wat hij steekt. Ja, dat heb ik eraan gedaan, dus dan nog maar... Dus we hebben nodig. Erbekes in blokjes gesneden. Zodat ik een knoflookje kunt erbij. Gaat ooien fijn gesneden. Natuurlijk gaat geruipte spek. En eiken straks erbovenop. En voor de garnering, nee dat is geen bloemke. Gewoon gaat biesvloek. Maar Robert, dan een plankje en een met. En wat drinken ze dan normaal bij je? Normaal drinken ze dan een grote pot beer bij, een stiegel of een zipfer. Maar
Maar je kan ook gewoon een lekker glaasje rode of witte wien bij. Ik prefereer de laatste. De witte. Ja, nou dan gaan we dat regelen. Dat het glas... Kijk, dat is wel al vertrokken. De drank komt er al aan. Wat voor wien krijg je het weer? Sorry? Wat voor wien krijg je het weer? Ik denk een Elsasser. Een lekkere Duitse zoete wien. Oh, dan krijg je dadelijk heel zoet. Heel zoet, maar samen met het zaad van de spekjes en het peper erbij, denk ik dat ze blijven dat ze een zoete wien in de mond krijgen. Hij is in ieder geval aan het zeuken, dus heb ze niet dus achter gestaan. Vrouw. Nicole. In de laai, Robert. Nee, andere laai. Kom maar dan, Robert. Dan haal je altijd vrienden in Chinees. Dat is niet. Ja, maar dat ze dit nu nog aan doen. Hè. Ja, dat bedoel ik. Maar het is toch wel leuk dat ze het bedacht. Messer. Een gootje net. Ja, de assistent. Ja, dat heb ik. Een assistent, dit is gewoon die steken. Ja. Weet ik. Maar ik zie heel alles af en toe zo. Je kunt zo ook een open schuren. Nou, Robert, ik zit in de biologen. Ik ook. Doe ik niet vrolijk. Ik ook. Maar, denk eraan verkloren, dit werken. Hè. Ja, dat werk ik niet voor. Goed. Nee, maar ga je vaak naar Oostenrijk op vakantie? Dat wil ik minimaal 1 keer per jaar. Geer, ja. En dat doe ik ook met een paar van die mannen hier. We zijn wel eens met de man alleen geweest. We zijn een paar jaar met de zoon of met de kinderen geweest. Maar dat zit er al, althans bij mij van jongs af aan wel in, ja. Dus we zijn echt een fan. Ik vind dat wel fijn in de sneeuw, ja. Ja, zo. En een stuk Oostenrijkse muziek erbij. En dan Oostenrijkse muziek en een kras. Dat is ook een kiekerzondag met een soort trekzak zondag, of niet? Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik kreeg dat hier eigenlijk niet door meer, TV11. En nee, helaas niet. Maar de trekzak zondag, dat zei me wel gek. Ja, dat heb ik wel eens een paar keer gezien vroeger. Je kunt ook gewoon online kijken. Ja, ik ken gewoon de kind een smart TV hebt. Dus je gewoon de app downloaden, daar staat een Samsung Store. En dan kun je gewoon kijken. Dan zullen we dat eens gewoon proberen. Zo is dat voor bedacht. Het is bedacht voor. Dat denken ze dan niet aan. Ja, dat klopt. Maar dan kun je gemakkelijker donderdag s'avonds kijken. Oké, dan zal ik dat eens gewoon proberen. Dit is voor aanstaande donderdag. Kom ik gewoon nog eigenlijk op de televisie nog, meent ze dat? Ik denk het wel. Ja, ik dacht dat we assistentie zullen krijgen, maar... Nee, maar ik Als ik dat alleen moet doen, dan ik hoop dat ze genoeg video bij een video. Ja, met een goed scherp met, hebben ze mij verteld, veel dat mogelijk. Ja, en sommigen zetten er een skibril op en anderen maken eerst op. Ja, maar waarom heb je hem niet biogeno? Robert zit er hier te janken, zit er niks meer in maar ja, de als vinger. we de skibril hier neer hadden gelegd, dan had er al geweten wie laden wordt. Maar vroeg er zich niet af omdat die spullen hier stingen? Nee, toen er de deur open deed, heb ik die snel hier neergezet. Ik denk, die hebben zelf de brieven tegen de toosjes en... Oog. Ja, want dit zal wel niks weren, dat zal wel Zeker veel weten. Ja, het is zo. We moeten ook niet te veel maken, want dadelijk willen ze er allemaal van hebben, dat gaan we niet doen. Kijk en dan goed, ja, Oostenrijk, dan staat het allemaal klaar, ik rustig. Dan hoeft het zelf niet, dan denk ik te gooien. Wie veel oorje moest hebben, joh? Ja, hoeveel heb ik er metgebracht? 1, 2, 3. Oh, dat zit nog wel veel, hè? Ja, dat is heel goed voor morgen vroeg. Voor de doorlaat. Voor wieveel personen gaan we maken? Ik heb geen flauw idee. Ja, steekt die toch op? Voor veel personen. Oh, voor veel personen. Oh, maar dat is een beetje delen, dan komt van net uit. Maar we kunnen het ook 2 aan 2 maken, dat als het de eerste keer mislukt, kunnen we het nog een keer opnieuw doen. Het mislukt niet. Ik weet Je weet zo dat een van de beroemdste gerechten van Oostenrijk, dat het een mislukt gerecht was, dat weet ze toch? Nee, dat weet ik niet. Ja, keizersbaan, dat was een mislukt gerecht. Ja. En dat is een wereldgerecht geworden. Dus, Dat klopt, en is dit mislukt? Ik denk dat we het Willem-Alexander dan gaan doen. Kijk, nog eens het gebeuren. Joost kennen die al in die pan. En dat steekt hier allemaal beschreven. Er steekt wie 1 moest beginnen.
Zwiebeln sauber machen und in Stücke schneiden. Ja, da bin ich mee bezig. Schweinefleisch, de Joos, Schnittlauch. Dit is de plant. Oh, fijn snijden. Dat doen we met chia. Maar had ze nog een share met dan... Ja, daar ligt nog één. Ja, dat is een broodmes. Oh, nee, ik heb ze net, maar doe niet door de oorje met je. Oh ja, dat kijk je. Ik snier met alles. Jong, de zus het materiaal erbij. Ja, jong, ik weet toch niet, ik weet toch niet dat je er allemaal komt. Nee, ja. Nee, maar dan was ze beter voorbereid. Dat was beter voorbereid. Ja, ze heeft misschien wel, of niet? Ja. Dat was toch al gedacht gegangen, ja. Wie heeft die plaats vroeger altijd hergehad? Brussel? Nee, vroeger gingen we altijd naar Hinterzee. Dat zit hij misschien wel net. Dat zit ik, ja. En de laatste jaren zijn we eigenlijk zo'n beetje naar Lermoos aan het gaan. Direct over de grens, in Duitsland. Oh, dat is heel goed. Heel goed. Alle kanten op. Goed. Je moest de knoflookje moest zo nog even... Och. Zo een heumke. Ik dacht dat dat al voorbereid had, hoor. Knoflookje. Ik wist toch niks? Ik wist toch niet? Ja, als het zo ruik zat, het eigenlijk huur-tv van te zien. Oh, helemaal geweldig geweest. En Joost is kok van beroep? Of is dat Nou, nee, is geen kok van beroep, maar je kunt wel uit de horeca. Ik weet dat er ergens achter een receptie heeft gezeten. Voor het al koks vroeger. Maar hij heeft wel wat verstand van culinaire hoogstandjes. Dus. Ja, de meeste goeie hebben veel gezeten. Hè. Maar ja, Joost. Toen hebben ze het... Zeg je nog? Of nee, aan zichzelf te danken dat ze een keer die Ja. We hebben het altijd over koken met Tom, dat is een feit. Ja. Dus, ja, dat is Oh, geweldig. Moet hij ook nog? Nee, de ene is genoeg niet voor de ganse bol. Dat heeft het toch wel een beetje indruk te maken, Robert. Toen was kapot gelachen altijd. En toch heet het ook. Door zo'n humor. Zo'n humor. Dus donderdagavond krijgen de mensen weer een fijne avond. Daar ben je bang voor, ja. Kartoffel, 5 minuten koken. Ja, dat is de volgende stap, hè, jong. Zeker. Die kartoffel koken. Och, Ja, dat duurt erbij. Je. Opruimen door de vrouwen straks, hè? Ja, dat dacht ik. En niet te veel zout, dat je er wel altijd erbij gooien, maar niet het roet hoor. Iets toe met dan. Nee. Oh. Nee, dat doe ik mezelf nooit aan. Het blijtje erbij. Die lopen. Robbel nog even, als ze de deksel erop duist, dan kookt het water eerder. Dat is misschien ook voor de minste toes. De deksel erop. Dan kookt het water eerder. Minste toes, ja. Wat is er neergelegd? Oh, Daar ligt er vuur ergens, ja. Kijk. Van zeven vertrokken. In der braadpfanne den Butter schmelzen. Nou, dat snap ik. Dat dacht je hiervan. Ja. Schweinefleisch braten bis bruin sind. Ja, dat snap ik ook. Oh, dat is zwart. Ja, dan moet eerst die braadpfanne die moet warm zijn. Speck braten bis braun sind und Zwiebeln zufügen. Oh, dan moet ik daar allemaal in één pan. Dus allemaal een klein beetje Rio de Janeiro. Ja. Knoblauch zufügen. Okay, alles aus der Pfanne. Schrapen. Ja. Ik kan ze nog een ring gaan. In het midden. 3 ringen. Zet er 3 ringen op dan. Dus, 3? Oh, normaal is er maar 1. Maar ja, in deze tijd is dat helemaal zo breed. ik kan nog 1 ring inleren. Kijk, dit kan ik. Haha, eindelijk. Eindelijk, doe ik maar voor bekendtrain. Dan toe eens. Maar Robert, in het dagelijks leven best kunnen koken. Nee, dat heb je goed gezien. Dat was hij. Ja, dat was niet zo slim, maar dat is heel Dat is dus zo'n programma, of niet? Ja.
Wie zou ze dat eerlijk gaat? Als ze met een verzetter gewoon doorheen kunnen spreken. Maar eigenlijk, als ze voor de grustel zijn ze dan al te wie, want we moesten daar nog even bakken. Hè? Ja, ze moeten eigenlijk... Moet er een beetje hel zijn. Ze moeten nog flink bij aan het werken. Ja. Dus... frikadellen, weet je wel, die komen ze bovendrijven. Frikadellen, dat weet ze. Ja, die komen bovendrijven, ja. Maar je was getrouwd en hebben ze ook kinderen. Ik ben getrouwd, voor een jaar 25 jaar. En ik heb 2 zonen, ja. Een van 19 en een van 16. Ja. En die gaan niet in België naar school, of bij ons? Een zit hier op school in Mazeik en een zit extern, die zit in het, die is een dienst in het Belgische leger. Dat heet de officiersopleiding voor de marine. Dus die zijn we alleen in het weekend, als het met zit. Oh, daar hebben ze tenminste één goeie dan in het leger zitten. Ja, precies, ja. Kijk, het is langzaam Brazilië. Ja? Nee, die moet er niet te gaan weer. Ik denk dat Joost op de 3 zo geëerd. Ja, ik vind dat Joost heel wie het weg blijft staan. Hè? Ja, dat moet Kijk, als best. het dadelijk misgeeft, dan krijgt dat de schuldingse. Ik ook. Ik ook. Maar dat hebben ze toch dukker gedaan, zo te zien. Ja. Ja, dat bedoel ik ook, ja. Oh! Gewoon zo'n geloel lachen. Dus, Ja, maar laat ze lachen, dadelijk zijn ze verrast. Hier is daar, jong. Joost springt er al in. Even elkaar afspeuren, dan gaan ze niet door. kijk, dat bedoel ik. Kijk. Ja, ik hoorde weer over dat net tegen dik zag. Ja, ja. Het is gewoon te weten als ze onder de douche steeds. Om op de zee tegen, dan zit dat eigenlijk wel even als we die geen afspeuren. Ja, ik denk dat we de film opsturen naar Oostenrijk, dan blijven ze gewoon een keer door, denk ik. Ja, ik heb wel een paar hotelnamen voor dit. Dan hoef ik toch niet meer te komen. Nou, er is toch niks mis met, hè? Nee, Tom, dat werkt nog gek, jongen. Dit werkt heel goed. Dat is niet voor 4 personen, dat is voor 30, dat zijn tapas, dat zijn klein. Voor boeren het om, hè? Kijk eens, hij verdeelt hem al direct, jong, zo je het moet. Heel goed. Ja, dat is voor alle koks zo, maar dat eigenlijk. Als er een gliek op de boom komt, dan wordt er donkerbroen en dan smaakt het nergens meer. Je hoeft er ook geen lekkere smaak meer aan. Dus dat is prima zo. Dus de rest Rio de Janeiro en dat een beetje IJsland. Je kunt de bal truc, hè? Oh, dan komt de grote truc. Even kijken of het doet de pan. Oh, dat valt er van de lijn uit. Ja. Ik zie die dames allemaal heel verrast kijken daarachter. Ja, zo moet het. Zo heb ik dat nog nooit gekost. Hoe gaat het gebeuren? Nee, ik hoop wel eens. Zit de verwarming gelegen? Nou, we zitten gas in Mazeik, bij een vriendengroep. De man is binnenkort, dus weer 2 keer 25 jaar, als ik me niet vergis. Dat klopt. Ja. En wat zie je voor het maken niet? Een overheerlijke Tiroler grassel. Althans, dat hoop ik. En de vriendengroep heeft gaan gedaan dat ik hier heb mogen zijn. Alsjeblieft. Ze zongen dat je het best. Ik vind het fijn, ik geef ze een teen dat ze mee hebben laten komen. Ik zal het niet groot willen missen. Dan hebben ze de gaten het wies gemaakt, is het allemaal zo weer. Op 10 of 7 ging ik nog goed eten om alle vakken. En nu stond ik hier grassel te maken. Hoe laat is het? 8 uur. Ik ben wat nog kunnen. Ja, ze hebben het over het film, hebben ze tegen mij gezegd. Dat is over het film wat ze hebben geregeld. Kent zijn eigen vrouw nog? Robert, wat moet er nog allemaal gebeuren, jongens? Je langzaam met bruin kleurtje komt. Ja. Dat komt wel dadelijk als ik het teken kreeg van mijn hulpkok. Over dat wat we net gebakken hebben, de spek en de ooien en de varkensvlees erbij doen. Dan gaan we dat even fijn mengen en weer opwarmen. En dan bak ik 4 fantastische spiegelikens en dan kunnen we opdienen. En doe ik nog een bordje of een penke?
Gaan we uit de pan eten. Ja, in Oostenrijk eten ze uit de pan. Dat vind ik gezellig. Dan zeg ik van, ik gooi die veerspiegeleier op, Ja. op de pan. En dan Ja, gaan we aan het zitten met veervorken. En dan Ja, gaan we gaan het Willemtje in Oostenrijk staan. Dat bedoel ik. Ik doe mijn dekte niet kabokker aan, doe ook. Of is het korte? Ik zeg even niks nu. Ja, de kiekers missen een hele hoop. De Olaf zit er in een lekker positie. Hè. Dat ziet dat allemaal fijn groot. En dan ruikt het, dan krijg ik alles met. En vind je toch niet te zweten. Man, dat weer. Het weer dat toch of niet? Dat is toch niet normaal. Dus doe één keer in de moontjes dat die... Ja, nu ben ik vertrokken. Tirol en Brussel. Maar dan moet wel het weer weg. Ja, dat zijn 4 porties van het skiën. Hè. Maar we hebben nog een meter op de lat gestaan. Heerlijk! Oostenrijk. En dit doe je nog aan, Dat moet letsen. Ja, het oog eet mee, hè. Dat is het enige Nederlands in dit programma. En waar is de gouden lepel zonder kriegen vanavond? Dat heb ik hem net mijn jeugd. Ja, ik zou zeggen, Robert, we kunnen aan tafel, hè. Verkeer aan tafel. Oh, nee. Oeh, ik ga meer ring. Och! Dat is het belangrijkste van alles. Allerbelangrijkste. Maar hij heeft het extra gedaan dat je 2 keer klapt. Trek zou ik zeggen. Zo! Die verzet over die ook. Dit smaakt het allerbeste met deze muziek op de achtergrond van het Silotaler Schürzenjäger. Ik zou zeggen, eet smakelijk. Je mag allemaal proeven, maar eerst de mannen, want die komen in Oostenrijk. Dat moet eigenlijk de man die de aanwijzing heeft gegeven, die moet proeven, die moet testen. We hadden hier eerst even de eigen door kapot maken. Ja. Heel stoot geeft hij de keer, zeg. Hey. Bekijken. Maar ik moet eerlijk zeggen, Ton, als ze de uig toeduizen en de heurste muziek, de ruikste sneeuw. Dan denkt ze, ik zit in Oostenrijk. Ja, wat drinken van de bier? Dat weet wie denk ik. Nou, beste kijkers, dit was het weer. Wil ik hier een keer hebben dat ik bier kom koken met het programma Koken met Ton Toes. Geef ik gewoon op, bellen, meeleven. En misschien zijn we de volgende keer bij Jeugd te gast. Bedankt Robert, bedankt allemaal. Ik zal zeggen, een prettige avond.